Er is ruzie tussen twee grootmachten met de grootste legers ter wereld om een groepje eilanden op een van de drukste scheepvaartroutes. En die ruzie die loopt hoog op. Aanleiding is een Amerikaans marineschip dat vlak langs een eilandje is gevaren dat volgens de Chinezen van hen is. Chinese staatsmedia waarschuwen dat Peking niet bang is om ten oorlog te trekken. Matthijs Bouwman. Het draait allemaal om deze eilandjes in de Zuid-Chinese Zee. China heeft deze de laatste jaren opgespoten en stelt nu dat de wateren eromheen van China zijn. De Amerikanen betwisten dit en hebben een marineschip door de wateren laten varen die door de Chinezen worden geclaimd. Wat weer door Chinese staatsmedia werd veroordeeld. Wang Yi, Yingxun, 表示. Om hun ijzerkracht bij te zetten zijn de Chinezen hun vloot hard aan het moderniseren. Volgens de Nederlandse China-kenner Fred Sengers gaan de territoriale claims terug tot de beginjaren van het communistische regime. Dat komt nog van Mao zelf. Die heeft ooit eens met een viltstift 9 strepen op de kaart gezet en heeft gezegd dit is een gebied wat tot China behoort. Nou, daar zijn de landen die daar omheen liggen natuurlijk niet mee eens. Volgens Sengers staan in de Zuid-Chinese Zee grote belangen op het spel. Moet je voorstellen dat van al het vrachtverkeer in de wereld bijna de helft door dit gebied gaat. Dus het is ook strategisch van groot belang. En nu dan wel, Matthijs Bouwman, leg eens even uit. Waar gaat het over? Ja, het gaat over de Chinese Zee. We zitten in Zuidoost-Azië. We hebben er even een kaart van gemaakt om te laten zien hoe het precies in elkaar steekt. Daarbovenaan zie je China. Dus dit is de Chinese Zee. Nou, de naam zegt het eigenlijk al. Ligt aan de Filipijnen, Maleisië, Vietnam. Maar die stippellijn die Mao ooit heeft getrokken. Ja, hij had maar 9 streepjes nodig. Hier zijn het er iets meer. Dat is deze lijn. Na de Tweede Wereldoorlog, capitulatie van Japan, zei hij. Nou, dan willen we ook dat hele zaakje hebben. En hij zegt, het is een binnenzee. De Chinees zegt nog steeds, dit is een binnenzee. Dat is het natuurlijk niet, maar wel als je kijkt waar de eilandjes liggen. Er liggen daar kleine rifjes, her en daar, een paar groepjes piepkleine eilandjes. En China zegt, ja, deze eilanden zijn ook van ons. En als deze eilanden van ons zijn, ja, dan is dit dus eigenlijk een soort, nou, in mijn woorden, een soort IJsselmeer, wat binnen in China ligt. Een binnenzee, dus helemaal van ons. Geen gedoe met 12 mijlzones. Het is helemaal van ons. Nou, zijn deze eilandjes ook wel van andere landen? Maleisië claimt ze, het Filipijnen claimen er een paar, Vietnam claimen er een paar. Maar, zegt de Chinezen, en dat zijn deze 7 stipjes, dan pakken we gewoon een rif wat eigenlijk onder water ligt en daar spuiten we heel veel zand op. Net zoveel tot het boven water komt, leggen we er een landingstrip op. En Subi is een van die kunstmatige eilandjes waar dat Amerikaanse marineschip vlak langs is gevaren. Ja. Maar het klinkt meer als het creëren van een juridisch argument. Nou, dat is het ook, maar ze doen het fysiek. We hebben satellietfoto's van hoe Subi is ontstaan. Dit is een plaatje van een jaar geleden, september 2014. Dan zie je hier rechts een klein beginnetje van een eiland met daar een bootje wat dat zit op te spuiten. De rest is rif wat eigenlijk onder water ligt. Nou, gaan we een maandje verder kijken. Dan is dat opgespoten deel al een stuk groter geworden. Weer een paar maanden later ligt er al een heel stuk waarop al het begin van een landingsbaan te zien is. En op dit moment ziet het er vanuit de lucht uit als eigenlijk een soort, ja, soort leuk waddeneiland met een flinke haven voor marineschepen. Met een landingstrip voor militaire vliegtuigen. En hier wat opslagplaatsen. Het is een eiland, het is China. En die zee eromheen, die is gewoon van China. Mag dat zomaar? Nee, dat mag niet. Ik ga weer even zitten. Ja. Dat mag in principe niet. Want het betekent niet zoveel. We hebben natuurlijk zeerecht, een VN-verdrag. Wat ook door China is ondertekend. Overigens niet door Amerika, kwam ik achter, maar wel door China. Ja. En ook door Nederland bijvoorbeeld. En dat zeerecht dat zegt, je hebt de 12 mijlzone. Dat is van jou, dus 12 mijl buiten je vasteland. En dan heb je daar buiten nog een 200 mijlzone, een economische zone. Als je olie vindt, mag je die daar gaan boren. Maar er is ook zoiets als de vrijheid van de zee. En dat betekent dat als je dus buiten die 12 mijlzone zit, mag je niemand tegenhouden, mag je niet beweren dat het zomaar van jou is. Dat hebben we trouwens nog aan Hugo de Groot te danken. Onze Hugo de Groot heeft ooit de eerste zeewet geschreven. De vrijheid van de zee bevochten. De Mare Liberum geschreven. Nou, dat is nog steeds jurisprudentie. En we hebben ook een expert gebeld om te vragen van hoe zit het dan met die opgespoten eilandjes. En die zei, zo'n opgespoten eilandje telt niet als China. Het lag ooit onder water. Je kunt niet een paar zandkorrels daarop leggen en dan dat China noemen. Dat telt gewoon niet. Maar waarom doen die Chinezen dat? Waarom is die Chinese zee zo belangrijk voor de Chinezen? Laten we daar eens even mee beginnen. Nou, de belangrijkste reden is denk ik puur economisch. De helft van de wereldhandel van wat over de zee wordt vervoerd gaat door die zee. Moet daar ergens naar China toe. Dus dat is al heel belangrijk. Controle over die belangrijke zeeroutes. Dat wil China graag. Er zit een beetje vis.
Dus je kunt vissen voor je bevolking. Er zit ook een beetje olie en gas, al weten we niet zo goed hoeveel. En de belangrijkste reden is nationaal prestige. Zij willen dit gewoon. Ja, maar, Mao heeft het gezegd, en ze houden het. En waarom bemoeien die Amerikanen zich ermee? Het zou logischer zijn als de Filipijnen en Vietnam mot zouden maken. Ja, die zijn ook natuurlijk heel boos. En die roepen steeds, dat mag niet zomaar. Maar die voelen, een beetje klein, ja, die voelen zich niet helemaal geroepen om de politieagent van de regio te worden. En Amerika heeft natuurlijk ook een beleid, een officieel beleid, wat erop gericht is om China nou niet te isoleren, maar in elk geval niet één groot blok tegen Amerika te maken daar in Azië. Eerder hebben ze al dat vrijhandelsverdrag gesloten met alle landen in de regio, behalve China. Dus die zijn in een spel van het uitspelen van die Aziatische landen zijn ze aan het spelen. En daar hoort ook bij dat ze de grote broer zijn. Als China lastig doet, komen wij wel even laten zien dat Hugo de Groot nog altijd geldt en dat de zee nog altijd vrij is. Oké, wordt vervolgd. Dankjewel.